Twee Venraayse liedjes in finale LVK. Training scholierenloop vlakwatercross. Het is vandaag 21 januari. Dit is het PLMA-journaal. Janine Jongsma uit Deurne heeft zondag de trofee Raadselige Roos Poëzie 2012 gewonnen met haar gedicht Ongezochte Vondst. Burgemeester Hans Gielissen overhandigde de prijs zondagmorgen in anno 54. In de categorie verhalen ging de prosaprijs dit jaar naar de Venlonaar Fons Weijers voor zijn verhaal Bonus. De publieksjury van de Raadselige Roos kende de bijprijs toe aan Fieke Bijmans-Prikaert uit Wijchen voor haar gedicht Breken. Er waren dit jaar 57 deelnemers. Deze schrijvers kwamen uit Limburg, Brabant, Zeeland en België. Zij zonden in totaal 61 werken in, 32 gedichten en 29 verhalen. Een historisch moment. Na 20 jaar is Venray dit jaar weer vertegenwoordigd in de finale van het LVK. Afgelopen zaterdag zaten de stappers en het duo Bjorn en Mieke voor spanning te wachten op een verlossend bezoek van L1. Mieke werd als eerste verrast. Zij was in het werk toen een opvallende klant binnenkwam die haar vertelde dat hun liedje Os bestond door is naar de finale. Mieke spoedde snel naar Bjorn om het heugelijke nieuws te vertellen. Ja, ik was aan het werken. Toen kwam in één keer zo'n LVK-mannetje de winkel in. Ja, dan ging hier ook pakjes voor het LVK. Ik zei, dat zijn ze. Superleuk. Echt tof. Hadden jullie het verwacht? Ja, we zijn zelf heel tevreden over het liedje. Ja. Alleen ja, wat uiteindelijk een jury zegt en wat qua stemmen denk ik ook wel dat we redelijk goed zaten. Dus ja, de kans was 50-50 voor ons. Ja. Jullie hebben er ook een hele campagne op losgelaten, hè? Ja, behoorlijk. Ze zijn we goed bezig geweest, denk ik. We hebben 150 posters laten drukken. Die hebben wij overal opgehangen. Dus volgens mij werden mensen daar een beetje gek van. We hebben de hele social media gebombardeerd. SMS-bommetjes, familie opgestookt. Ja, van alles. We hebben alles gedaan. Ja. En nu naar de finale. Wat verwachten jullie daarvan? Ja, eerlijk gezegd maken we dat helemaal niet meer uit. Nee, Het doel was gewoon om Venray een keer in de finale te krijgen. Dus we gaan er gewoon één groot feest van maken. Ja, het is helemaal top. Op het moment dat de stappers hoorden dat Bjorn en Mieke door waren naar de finale, dachten zij eigenlijk geen kans meer te maken. Want 1 Venrays liedje na 20 jaar is al bijzonder, maar 2? De verrassing was dan ook des te groter toen de stappers te horen kregen dat zij ook een finale plek hadden bemachtigd. Het moment dat vasteloven niet lang genoeg meer duurt. De dagen zien te kort, dan weer werd toch nog wat veel. Als een titels blieven hangen, gingen weven in weg deur. Vanaf 9:30 zaten we hier allemaal klaar zenuwachtig nog aan het water. En toen waren natuurlijk de andere finalisten vanuit Venray waren door. En toen zakte de moed een beetje in. En toen zagen we op een gegeven moment een auto langs rijden met allemaal stickers. We dachten dat is dus iedereen naar de ramen toe. Ja, dat was hem helaas niet. En we draaien met z'n allen naar rechts en dan zien we Tom Doesburg van L1 zien we aankomen lopen. En nou ja, de stemmen zijn helemaal weg. Het bier is inmiddels aangebroken en de dag kan niet meer kapot. Hadden jullie het verwacht? Jullie hadden een behoorlijke campagne gevoerd. Ja, we hadden zeker een behoorlijke campagne gevoerd, maar dat hoort erbij en ik denk dat iedereen dat doet. Maar of we het echt verwacht hadden, nee, en we wisten het gewoon niet. Het was wel of niet. Je kunt zoiets niet verwachten, het is gewoon hopen en meer kun je niet doen. En nu op naar het LVK, naar de finale. Hoe gaan jullie voorbereiden of is het gewoon knallen die avond? Ik denk zoals altijd, generale repetitie, die willen we het liefst vergeten. En dan op de avond zelf, als daar zoveel duizenden mensen klaarstaan. Dan die zenuwen, we hebben altijd zenuwen vlak voordat we het podium op staan. Als we er eenmaal staan, dan denken we nergens meer aan. Denken we alleen aan de tekst en aan ons liedje en aan elkaar. En dan gaan we die hele tent op zijn kop zetten, gegarandeerd. Het wordt één groot Venrays feestje. Dat is wel de bedoeling, ja. Maar het komt zeker goed, is geen probleem. Ja, dat is mooi gezegd. Een Venrays feestje, ja. Dat wordt echt super. Er staan in totaal 19 liedjes in de finale. Deze zal plaatsvinden op 1 februari in de Jo Gerritshal in Maasniel. En dan Venrays volleybal van afgelopen weekend. Een gehavend volleybal herenteam van Active Roy
hield zaterdagavond knap stand in het thuisduel tegen nummer 3 van de ranglijst, Vuros 2-3. De Venraynaren trokken 2 keer een achterstand gelijk, maar moesten in de 5e en beslissende set buigen voor de gasten, 14-16. Ondanks de nederlaag handhaaft Ectefroy zich als nieuwkomer knap in de middenmoot van de promotieklasse D. De volleybaldames van Ectefroy wonnen in Sporthal de Wetteling met 4-0 overtuigend de thuiswedstrijd tegen VC Weer 2. De thuisploeg kwam in de eerste set telkens achter, maar toonde veerkracht door in de slotfase de winst te pakken. Door deze zege staan de Venrayse volleybaldames nu op een fraaie 3e plek in de promotieklasse D. De nummer 2 van de ranglijst speelt aan het einde van het seizoen promotiewedstrijden. Volgend weekend wordt voor de 37e keer de Vlakwatercross georganiseerd. Op zaterdag is de Pelemaas TV scholierenloop. Om de kinderen hierop voor te bereiden werd afgelopen zaterdagochtend getraind voor de wedstrijd. Het was voor het eerst dat er vooraf geoefend werd door de kinderen. We doen dat om dat voor de scholieren aantrekkelijker te maken. En we hopen natuurlijk ook dat er daar meer scholieren aan de tros meedoen. Wat gaan ze vandaag doen? Of wat zijn ze vandaag aan het doen? Ze zijn vandaag bezig met wat loopscholing. Ze zijn aan het leren hoe het parcours is. En ze leren dan dat ze niet zo snel moeten lopen, dat ze moeten matigen. En dat ze bij het lopen dus goed hun armen en benen gebruiken. En dat ze goed hun ademhaling gebruiken. 16 kinderen deden mee aan de training. Er zaten zeker talentjes tussen. Aankomende zaterdag gaan de wedstrijden vanaf 11:30 ochtends van start. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht zijn er perioden met lichte sneeuw. Het vriest licht bij een zwakke tot matige wind. Morgenochtend is er veel bewolking en er kan wat sneeuw vallen. 'S Middags wordt het half tot zwaar bewolkt en het blijft overwegend droog. Het wordt maximaal 1 graad. Fijne avond nog.